Zeg, kale piep! Ik ga vanavond naar mijn oom Carlos, want die is weer eens jarig. Oh, die is ook vaak jarig, hè? Nou, zeg, elk jaar hetzelfde gesode... Piep! Maar goed, daar gaat het niet om. Kan ik voor jou wat trui lenen? Ja hoor, welke wil je? Wat voor smaak heb je allemaal? Ach kind, ik heb van alles. Aardbei, pistache, vanille, banaan, donkerbanaan, lichtbanaan. Nee, heb je geen chique kleur? Ik heb ook shitkleuren. Ik heb donker shit, licht shit, karamel shit, chocolade shit, noem maar op. Heb je ook piep! Ja, heb ik ook, maar daar kun je geen trui van maken. Hé, wat dacht je van deze? Doe maar, hé. Is dat van een COC, schaar? Ja, heel mooi trui, hoor. Ja, hij is alleen een beetje roze. Ja, nou, leuk of niet? Ja, god. Nou, je oom Quarrel zal hem vast Veedam plallig vinden. Zou je denken? Ja. Oh, nou ja. Mag ik hem lenen? Ja, hoor. Oké, te gek. Is het zo erg, Fritse kindje, dat je niet eens een behoorlijke trui kunt kopen? Nee, maar ik moet vanavond een nieuwe aan hebben. Want ik heb laatst geld gekregen van mijn oom Quarles om er een trui voor te kopen. Ah, dat geld heb je toen zeker verpiept. Nee, daar heb ik inderdaad een trui van gekocht. Maar die heb ik daarna weer doorverkocht. En dat geld heb ik inderdaad behoorlijk verpiept.